Boeren luiden de noodklok over de droogte en Aalscholver laat het luchtalarm zwijgen. Maar er gebeurde meer deze week. Een overzicht van dag tot dag. De operatieplanning van ziekenhuis ADRZ draait al maanden overuren. Het is elke dag, door corona en een griepgolf, een enorme puzzel om zoveel mogelijk patiënten in te plannen. Voor patiënten betekent dat langer wachten op je operatie of kort van tevoren horen dat je geopereerd kan worden omdat er iemand is uitgevallen. Het ziekenhuis mag patiënten die corona hebben gehad door een landelijke richtlijn 7 weken niet inplannen, omdat het risico op complicaties dan groter is. Op dit moment maakt het lastig, is dat wij toch heel veel patiënten die wij bellen voor een oproep voor een operatie, COVID hebben of COVID hebben gehad. Dan moeten wij toch weer kijken of we patiënten kunnen vinden voor bijvoorbeeld de andere dag. Dus dat maakt de uitdaging. We moeten kijken, hebben we genoeg personeel op de afdeling? Zijn er genoeg bedden? Het OK-personeel, alles wat erbij komt kijken, maakt het een complex verhaal en dus die uitdaging waar we dagelijks mee bezig zijn. Het vervelendste is als het ziekenhuis patiënten moet afbellen, omdat een operatie vanwege ziekte onder het personeel niet door kan gaan. Het zijn vervelende telefoontjes, maar ja, we hebben alle begrip voor de patiënten en we proberen de patiënten ook zo goed mogelijk te woord te staan in dat geval. Ik kan me voorstellen dat niet alle patiënten even begripvol terugreageren. Nee, dat klopt. Nee, we kunnen echt hele verdrietige mensen aan de telefoon hebben, maar ook hele boze mensen. Dat snap ik, dat zijn emoties die eruit komen op zo'n moment en die is bij iedereen weer anders. Er was veel verzuim, wat zorgde voor grote problemen. Toch is de uitval onder het personeel nu wel flink aan het afnemen. We willen natuurlijk met elkaar zoveel mogelijk opereren. Ja, dat is op zo'n moment lastig, want je hebt heel veel verzuim, dus je kunt niet extra opereren. Dus we zijn blij dat het verzuim afneemt. Dat geeft zicht op meer operaties, zodat we iets kunnen doen aan de lange wachtlijst. Ziekenhuizen legden tijdens de coronatijd tijdelijk de planbare zorg stil om plaats te maken voor mensen met corona. En ook nu zorgt corona, maar bijvoorbeeld ook nog de griep, voor een uitdaging, met name op korte termijn. Als er vandaag iemand uitvalt voor morgen, dan is het lastig om iemand te vinden die op zo'n korte termijn geopereerd wil worden. Soms zijn we ook echt een hele middag bezig om te kijken of we nog voor de andere dag 2 patiënten kunnen vinden, omdat die 's ochtends op het laatste moment afgevallen zijn. Dus goed, voor ons een hele mooie uitdaging, maar wel elke dag kan het echt wel een flinke puzzel zijn. Fijn, dank u wel. Het ziekenhuis verwacht nog in ieder geval tot na de zomer extra operaties in te moeten plannen om alle uitgestelde operaties in te halen. De verwachting is dat van het najaar de wachtlijsten weer terug zijn op het normale niveau. En bij ziekenhuis Zorgzaam in Terneuzen is de situatie niet zo nijpend, omdat daar minder operaties in te halen zijn. Dit geluid klonk maandag weer om 12 uur door de hele provincie, maar niet overal. Dit is de Mortieren, een moderne nieuwbouwwijk in Middelburg. Ze hebben hier eigenlijk alles wat de mensen willen. Grote huizen, groen, centrale ligging naast de A58. Maar één ding ontbrak vanmiddag om 12 uur. Het geluid van de test van het alarm. De reden ervoor is volgens de gemeente Middelburg en de veiligheidsregio simpel. Hij is uitgezet omdat er bovenop een nest zou zitten van aalscholvers. Aalscholvers zijn beschermde vogels en die willen ze niet verstoren tijdens het broeden. Maar volgens omwonenden die niet op camera willen reageren, zit er helemaal geen nest. Ze zien boven op de paal regelmatig aalscholvers zitten die de vleugels drogen. Maar van een nest zou geen sprake zijn. Hoe zit het nou precies? Wij zoeken het uit. Dat doen we met een drone, zodat we goed bovenop kunnen kijken. En wat blijkt, de buurman had gelijk. Behalve wat vogelpoep is er geen spoor van vogels te vinden. Dus het luchtalarm kan volgende maand gewoon weer aan. De GGD wil nog wachten met een groot bevolkingsonderzoek naar PFAS in het bloed van Zeeuwen die bij de Westerschelde wonen. Ze willen eerst ander onderzoek afwachten. Onbegrijpelijk, vinden raadsleden. PFAS kunnen kanker veroorzaken en het immuunsysteem aantasten. De 3M-fabriek bij Antwerpen loosde jarenlang PFAS op de Schelde. Uit bloedonderzoek van omwonenden van die fabriek bleek dat zij gevaarlijk hoge hoeveelheden PFAS in hun bloed hebben. Partijen in de gemeenteraden van Borselen, Hulst, Capelle, Rijmerswaal en Sluis willen weten of datzelfde geldt voor inwoners van hun gemeente. Wetenschappers die doen al jarenlang onderzoek. Er is bewezen dat de concentraties heel hoog zijn. Het is heel moeilijk te bewijzen waar verschillende kankersoorten vandaan komen. Verhoogd cholesterolgehalte, heel moeilijk te bewijzen. Inwoners die hebben het recht
om zo spoedig mogelijk te weten wat er aan de hand is. En we hebben wel onderzocht naar hoe dat het gaat met de vissen en met de voedselveiligheid. Maar wat is nou het effect geweest op de mensen? En zeker ook de mensen die hier in de Westerschelde gemeente wonen. Wat staat er voor hun te wachten? Daar gaat het eigenlijk om. Niet alleen de raadsleden willen zo snel mogelijk een groot onderzoek naar de gevolgen voor omwonenden van de Westerschelde. Ook inwoners willen weten wat er aan de hand is. Omdat meten is weten. En zolang we niet meten of er werkelijk PFAS in ons bloed zit, is het en blijft het gissen. Je weet niet dat je het binnenkrijgt, maar het komt wel. En dat geldt niet alleen voor mensen, maar ook voor onze dieren die hier lopen te grazen in de wei. Dus ik vind dat er heel snel inderdaad iets moet gebeuren. We weten nu dat er een probleem is, het is nu actueel en er moeten nu oplossingen gezocht worden. Maar we weten nu niet wat de gevolgen zijn voor de volksgezondheid, want dat is nog niet onderzocht. De GGD die heeft ons in de afgelopen jaren laten zien, in coronatijd, dat ze een lichaam zijn die staat voor de gezondheid van de mensen. En ik kan er niet mee weg dat je daar nog steeds een afwachtende houding inneemt. Je zou van een GGD die als missie heeft gezondheid en veiligheid voor al onze inwoners, dat staat bovenal. Dan zou je zeggen, kom op, we maken een vuist en we gaan ervoor. Zo snel mogelijk. GGD Zeeland laat in een reactie weten dat zij de haast van inwoners en gemeenteraden voor een eventueel bevolkingsonderzoek snappen, maar dat zij niet van start kunnen gaan zonder de resultaten van het voedselveiligheidsonderzoek van het RIVM. Die resultaten zijn nodig om te bepalen of een bevolkingsonderzoek überhaupt zinvol is en hoe dat er dan uit moet komen te zien. Het algemeen bestuur van de GGD Zeeland moet uiteindelijk opdracht geven voor een bevolkingsonderzoek. In dat bestuur zitten wethouders van alle 13 Zeeuwse gemeenten. Dat bestuur heeft juist op 8 april besloten te wachten met een eventueel bevolkingsonderzoek tot de resultaten van het RIVM bekend zijn. Die resultaten komen eind deze maand. In de eerste 4 maanden van dit jaar zijn er in Zeeland al bijna net zoveel verkeersdoden gevallen als in heel vorig jaar. De teller staat tot aan april op 9 dodelijke ongelukken. In heel vorig jaar vielen er 11 dodelijke slachtoffers in het Zeeuwse verkeer. En deze week kwam de teller alsnog gelijk aan het jaartotaal van vorig jaar. Maandag kwam een 75-jarige man uit Hengsdijk om het leven op de Vogelweg bij Hengsdijk. De auto waar de man in zat botste tegen een tegenligger. De toedracht wordt nog onderzocht. 2 dagen later, op woensdag, kwam een 18-jarige jongen uit Hulst om het leven op de N258 bij Axel. De bestuurder van de andere auto was voetballer Rick van Drongelen, hier op archiefbeeld. Hij was op weg naar een training. De omgekomen man voetbalde bij HVV 24 in Hulst, die alle wedstrijden in verband met zijn overlijden dit weekend heeft afgelast. En de club waar zijn vader trainer is, Steen uit Sint-Jan Steen, laat aanstaande zondag het eerste elftal niet voetballen. Niemand weet waar ze precies zijn, maar vermoedelijk zijn de 2 Oekraïense mensensmokkelaars aan het vechten tegen Russische troepen in Oekraïne. Toch werden ze woensdag in Middelburg bij verstek veroordeeld tot 3 jaar cel voor een smokkelpoging van 11 Albanezen vanuit Kamperland. In september vorig jaar werden de 2 Oekraïners opgepakt op verdenking van mensensmokkel. Tijdens een zitting vragen ze om vrijlating aan de rechtbank, zodat ze in hun thuisland kunnen vechten tegen Rusland. Vanwege de bijzondere en zwaarwegende belangen willigt de rechtbank in Middelburg het verzoek in en worden de 2 vrijgelaten. Maar de rechtszaak gaat ondertussen gewoon door. 2 weken geleden eiste het OM in de rechtszaak 4 jaar cel tegen de 2 Oekraïners en eisten ze dat ze onmiddellijk terug naar Nederland moesten komen. Over de schorsing van het voorarrest was veel onbegrip bij onder meer het Openbaar Ministerie en mensenrechten-experts. Zij vinden het onbegrijpelijk dat de rechtbank de 2 naar Oekraïne heeft laten vertrekken om te vechten tegen Russische troepen. Maar ondanks het onbegrip heeft de rechtbank woensdag ook beslist dat de Oekraïners een eventueel hoger beroep ook in vrijheid mogen afwachten. En dat daarmee de kans steeds kleiner wordt dat ze ooit terug naar Nederland komen, is niet waar, volgens de persrechter. Als die straf wel definitief is, dan is er inderdaad het probleem dat ze nu in Oekraïne zitten. Daar zul je ze niet uit vandaan kunnen halen, daar moeten we realistisch in zijn. Maar nog wel een opmerking daarbij. Want dat recht van de officier van justitie om die straf ten uitvoer te leggen, dus die mensen in de gevangenis te zetten, dat verjaart niet. Dat recht blijft bestaan. Dus als die mensen uit de Oekraïne komen, ooit eens een keer in een land dat lid is van de Europese Unie, dan kunnen ze daar worden gearresteerd en worden overgeleverd naar Nederland om die straf uit te zitten. Dus dat betekent in de praktijk dat deze 2 mannen, als de straf definitief is, heel lang
er rekening mee moeten houden dat ze ooit eens naar Nederland zullen moeten om de straf uit te zitten. En dat betekent dus ook dat hun bewegingsvrijheid buiten Oekraïne langdurig heel sterk is beperkt. Ook in een andere zaak liet de rechtbank 2 verdachten van mensensmokkel terugkeren naar Oekraïne. En die zaak moet nog worden behandeld. Een datum daarvoor is nog niet bekend. Het Openbaar Ministerie en de politie zijn op zoek naar een voortvluchtige man die medeverdachte is van de moord op Onur Baglan op het sportpark Schegge in Goes. De andere verdachte, een 24-jarige man uit Middelburg, moest woensdag voor het eerst voor de rechter komen. Volgens zijn advocaat had de voortvluchtige medeverdachte juist een conflict met Baglan en dus niet zijn cliënt. Het conflict zou gaan over het verspreiden van foto's van vrouwen. Het slachtoffer overleed eind januari door schoten in zijn rug en in zijn hals. Na een jaar geen en vorig jaar een met aangepast programma was er donderdag weer een bevrijdingsfestival zoals we dat gewend zijn. En de dag werd afgetrapt met de Van Randwijk-lezing. En dit jaar was daar de burgemeester van Rotterdam, Ahmed Abu Taleb, voor uitgenodigd. En ik denk dat wij ook als bestuurders samen met onze burgers en heel veel goedwillende mensen in de wereld moeten blijven nadenken over hoe wij die vrede kunnen blijven voeden. En dat doen wij door ook vrij te kunnen spreken over gewichtige vraagstukken. En niet door elkaar te verketteren als we spreken, maar door met elkaar op een opbouwende manier in gesprek te blijven. Maar Bevrijdingsdag is ook vooral de vrijheid vieren. En dat gebeurt voor het eerst op deze nieuwe locatie in Vlissingen. Wat is voor jou vrijheid? Dat je eigenlijk kan doen wat je wil, zonder dat iemand jou daarin beperkt. Vrijheid? Nou, dat we hier in vrede kunnen leven. Ja, dat is voor mij vrijheid. Wat is voor jou vrijheid? Ja, gewoon kunnen doen wat je wil. Feesten, leven, lachen. Jij het idee dat je ook alles kan zeggen wat je wil? Ik denk hier in Nederland wel, maar ik denk dat er wel delen in de wereld zijn waar dat niet kan. En we moeten blij zijn dat we dat zo kunnen vieren en dat we het kunnen koesteren. De damwanden langs het kanaal van Gent naar Terneuzen zijn lek. Dat zeggen omwonenden al jaren en ze zien nu hun bevestiging. Want uit onderzoek in opdracht van Omroep Zeeland blijkt dat de PFAS-waarden in het grondwater bijna net zo hoog zijn als in het kanaalwater. En dat is volgens boeren en bewoners het zoveelste bewijs dat er water onder de damwanden doorlekt. Met hoge grondwaterstanden als gevolg. Wij waren als fractie heel erg bang dat inderdaad het kanaalwater vermengd zou raken met het grondwater. Dat vermoeden bestond. En ja, ik denk dat dit wel een voorzichtige conclusie mag zijn. Op dit perceel langs het kanaal van Gent naar Terneuzen hebben we onderzoek gedaan. Uit de analyse van het grondwater en het kanaalwater blijkt dat de vervuiling bijna hetzelfde is. En dat bevestigt het vermoeden dat er water onder de damwand doorkomt. Ja, de patronen in het grondwater en het kanaalwater lijken op elkaar. Dus je zou zeggen, het lijkt wel, het zou kunnen, maar het zijn maar een paar monsters, dat er enige menging is tussen kanaalwater en grondwater. Nou, ik schrik er wel van eigenlijk. Ik zou eigenlijk willen dat er een groter onderzoek naar komt, wat er precies hier aan de hand is en hoe dat komt. Hier in de sloten rondom het perceel wordt niet geloosd door bedrijven en ook loopt er geen leiding richting de industrie. Hoe kan het dan dat de waarden van bepaalde PFAS-soorten nagenoeg even hoog zijn als die in het kanaal? Voor betrokkenen en politici is de uitkomst van dit onderzoek meer dan helder. Het bevestigt het vermoeden wat we natuurlijk al heel sterk hadden, ook naar aanleiding van het bezoek wat we onlangs brachten aan Zeeuws-Vlaanderen, dat dat kanaal gewoon lek is. Dat er gewoon kwelwater omhoog komt op die landbouwpercelen. Dus het bevestigt mij een aantal zaken die we dachten, maar nu ook gewoon in ieder geval meer hard gemaakt worden in dit onderzoek. Ik zie dit wel als een extra prikkel voor Rijkswaterstaat. En wat mij betreft misschien ook wel voor de vers aangestelde PFAS-coördinator van het Rijk. Om toch nog eens goed te kijken van wat speelt zich ook rondom dit kanaal af. En ja, kunnen we daar ook zaken verbeteren, hè? Zodat in ieder geval naar de toekomst toe dit soort problematiek ophoudt te bestaan. Terug naar agrariër Jos van Waas, want door het water heeft hij schade aan zijn gewassen. Dit is een perceel wintergerst en daar hebben we een groot stuk opnieuw moeten inzaaien met zomergerst. Daarnaast hadden we een 7 hectare wintertarwe gezaaid voor de winter en die is helemaal verwaterd, die is helemaal weggerot. Die hebben we nu met zomertarwe weer opnieuw moeten inzaaien, dus dat is al de eerste schade.
Door die hoge grondwaterstand? Ja, inderdaad. Doordat het water eigenlijk niet goed weg kan van het perceel. Zowel politici in de gemeenteraad van Terneuzen als in de Tweede Kamer gaan de uitkomsten van dit onderzoek nu meenemen. En hij hoopt vooral op erkenning van Rijkswaterstaat dat het water afkomstig is uit het kanaal en dat er compensatie aankomt voor de geleden schade. Land- en tuinbouworganisatie ZLTO slaat alarm over de droogte in onder meer Zeeland. Als de zaden in de grond geen water krijgen, dreigt voedselschaarste. Februari was ontzettend nat, maar maart en april waren daarentegen veel te droog. En dat is een probleem. In onze provincie is onvoldoende zoet water om alle akkers en fruitboomgaarden te kunnen beregenen. Iets waar de ZLTO al jaren aandacht voor vraagt. En als het zo doorgaat, stevenen we af op het droogste jaar sinds 1906. En dat gebrek aan regen kan leiden tot hogere prijzen en tekorten is te zien op dit suikerbietenveld in Poortvliet. Ik verwacht dat op dit perceel dan bij de helft van de suikerbieten hebben staan dan dat we normaal hebben. Dit suikerbietenplantje is wel boven gekomen. Zoals die er nu uitziet, gaat dit plantje het gewoon niet redden als het niet snel gaat regenen. Beregenen zou een optie kunnen zijn om de plantjes weer te kunnen laten groeien, maar is geen ideale oplossing. Maar beregenen is ook een dure oplossing. Het kost heel veel brandstof. En als je al kan beregenen, dan brengt dat gewoon hele hoge kosten ook nog eens met zich mee. En ja, dat maakt het allemaal moeilijke afwegingen. En het Bevrijdingsfestival in Vlissingen heeft 40.000 bezoekers getrokken. Dat is meer dan de organisatie had verwacht. Er werd rekening mee gehouden dat mensen, na 2 coronajaren, voorzichtig zouden zijn met het opzoeken van grote menigtes. Maar een tegendeel bleek waar. Doordat het drukker was dan verwacht, stonden er lange rijen bij de toiletten en de muntenverkoop. Ja, het festival was dit jaar voor het eerst niet in het centrum van Vlissingen, maar op het Scheldekwartier, net daarbuiten. En of deze locatie een blijvertje is nog niet duidelijk. Maar wat wel duidelijk is dat dit het einde is van Zeeland de Week. Nog een fijne avond en graag tot morgen.